Zilthof die bestaat vanaf vorig jaar maart, april zijn we daarmee zijn we met dit initiatief gestart. Het is zo dat wij waren bezig samen met de ZLTO om te kijken of er een verscentrum kan ontwikkeld worden in de kanaalzone in Terneuzen. Van daaruit hebben wij contact gekregen met een 15-tal boeren. En die boeren die hebben zich samen met de tuinders in het glastuinbouwgebied Terneuzen hebben zich verenigd in een telersvereniging, de telersvereniging Terra Scala. En Terra Scala, wat ik u zeg, er zitten met name jonge boeren zitten in die telersvereniging. En die zijn steeds op zoek naar nieuwe producten, nieuwe rassen voor hun bedrijven. En toen is het idee opgevat om een proef- en selectietuin te starten. En die proef- en selectietuin is dit geworden, maar in eerste instantie zou die op een andere plaats komen. Maar toen hadden we het idee opgevat om een boegbeeld te krijgen. Want in Zeeuws-Vlaanderen heb je, met name ook in West-Zeeuws-Vlaanderen, die hebben heel veel sterrenkoks. En toen zijn we in contact gekomen met Edwin Vinke. En Edwin Vinke die was gelijk enthousiast, die zag dat helemaal zitten. Maar die zei, dan wil ik graag die tuin voor mijn deur hebben. En daar ligt hij nu, staat nu precies aan de andere kant van de weg. Is het restaurant de Kromme Watergang. Nou, het is natuurlijk zo dat op het moment dat je initiatieven hebt, dan heb je altijd geld nodig. En toen hebben we contact gezocht met het stimuleringsfonds van de Rabobank Sluis. En die waren ook redelijk enthousiast, die waren direct enthousiast om ook mee te helpen. En dat gaf ons de mogelijkheid om dit project vrij snel van de grond af te krijgen. En toen zijn we in mei vorig jaar gestart. Tot wat het nu is. Vorig jaar hadden we 150 verschillende gewassen en op dit moment hebben we een tuin met 260 verschillende gewassen. De tuinaanleg komt natuurlijk een hele planning en voorbereiding kijken. Het is een groen weiland hier geweest waar eigenlijk vakken in vrees zijn en waar de beplanting in aangelegd is. Alleen die beplanting is natuurlijk volgens mijn plantplan aangelegd. En je moet eigenlijk wel aan de plantregels houden, want het is niet dat je maar een plantje in de grond houden. Er is ook elke dag zorg voor zulke planten? Onderhoud, oogsten, onkruidbestrijding en natuurlijk ook ongediertebestrijding dat erbij komt kijken. In het voorjaar begin je met bonen in te planten en zo allemaal en dan kan je eigenlijk een paar maanden later van oogsten. De meeste producten die gaan aan het einde van het jaar zijn ze gereed en nu zit men eigenlijk dus in de oogstperiode. Dus nu kan er best veel geoogst worden. 0,6 hectare, dus dat is best een grote oppervlakte. Dus om je met 2-3 maanden rond te lopen, dan ga je dat natuurlijk niet redden. Dus om echt alles voor elkaar te krijgen, dan ben je met een grote groep nodig. We zijn nu bezig om producten, een spin-off te krijgen van deze tuin. Zo loopt er een initiatief op dit moment, dat is de Zilthoftas. Dat mensen uit Zeeuws-Vlaanderen kunnen een abonnement nemen op een tas met groenten die iedere week verstrekt wordt aan de mensen. Dat doen we sinds 14 weken doen we dat op dit moment en dat gaan we nog een aantal weken doordoen. Dan zijn de gewassen weer van het land af en dan hebben we geen vers product meer, dus dan wachten we weer tot volgend jaar. Daarnaast zijn we bezig met een aardappelselectieproef zijn we bezig, dus we hopen tegen het eind van het jaar te kunnen komen met een Zeeuws-Vlaamse aardappel. Een beetje analoog aan de Opperdoeze ronde die ook in Noord-Nederland is. Hopen wij straks met een Zeeuwse aardappel te kunnen komen. De Peter Hondius aardappel zal die gaan heten. Daarnaast zijn we bezig om met name vanaf de tomaat en paprika om daar sappen van te maken en die eventueel op blik te zetten. Dus zo proberen we nu producten te krijgen die in de basis hier opgestart worden in deze tuin en dan uiteindelijk grootschalig neergezet kunnen worden.